Met een beetje op ik letten dat ik net in één keer zo'n plukker uit zo'n poink, zo'n antenne eruit heb. Of dat de lippenstift op mijn tosken zit. We kunnen nou hier op dit moment net mee beginnen om daar helemaal... Als je even aan de maat dan. Take 325. Voor extra lessen kun je ook nog die basisvoeg helpen. Ik heb geen idee wat ik zei, man. Maar het is net te bang, hè? Jou je hem nou op! Nou op, Jan. Vorige wie beter, ja? Een kleine krullenbal, is je moeder ook thuis? Waar is mama? Huis. Is die wel eens jong? Ja. Huis. Oh, deze? Een boodschap! Ik ken het net. Nee. Je hebt iemand glazen huis en wie een jongen die weer net helemaal 100 punten en die zei ze hem, roep maar een boodschap door de brievenbus. Boodschap! Hey, en trouwens, waar jou de cursus? Ja, zijn we hier? Ja? Ik stel je zo mijn plaatsvervangende schaamte een beetje, zo. Maar de cursus wordt je vergees onbeen terug de provincie Friesland. Gratis! En is dus gratis, inderdaad. En nou ben ik er helemaal aan. Dus deze maand even op nee. Hoi! Dat was spontaan. Ja, zo lieke enthousiast als Huus. Jou dan die nou? Nee. Yeah. Jou die dan Jou nou? dan die nou. Jou je hem nou nog op? Door het. Jou je hem nou op? No. Jou je hem op? No. Nee!